Dinsdagochtend viel de Rijksrecherche binnen in het huis van projectontwikkelaar Piet van Pol. Hij woont in de buurt van Schöndele in Remun. Ook de vakantiewoning van Van Pol in de Franse badplaats Saint-Tropez werden doorzocht. Het is een nieuw hoofdstuk in het onderzoek naar de vermeende corruptiezaak rond de Remunse aardwethouder Jos van Rij. Het OM verdenkt Van Pol dat hij Van Rij heeft omgekocht, om zo gunningen te krijgen van opdrachten van de gemeente Remun. Computers en dozen materiaal werden in beslag genomen. Het onderzoek in de woning in Remun heeft de hele dinsdag geduurd. Vorig jaar oktober werd de woning van Jos van Rij al doorzocht. Ook in die woning en de woning van de kinderen van Van Rij werden spullen in beslag genomen. Vlak na de inval vertrok Van Rij als wethouder en met zich trok de hele lokale VVD zich terug uit de coalitie. Het hele zaakje kwam aan het rollen na een artikel in Dagblad de Limburger. Ja, het begon met de artikelen in oktober 2011. We hebben toen een reeks artikelen gebracht na een jaar onderzoek over in ieder geval de schijn van belangenverstrengeling die wij constateerden in de relatie tussen wethouder Van Rij en projectontwikkelaar Piet van Pol, met wie hij nauw bevriend is. Er volgde een commissie, een commissie zorgdrager. Er volgde daarna een inval bij Van Rij. En vandaag uiteindelijk toch een inval bij Piet van Pol thuis. Daar zit heel veel tijd tussen eigenlijk. Hè? Kunt u dat verklaren? Ja, dat is voor ons heel lastig te beoordelen. We kunnen uiteraard niet in de bureaus van het Openbaar Ministerie kijken. Maar je ziet wel vaker dat op een bepaald moment ergens stukken in beslag worden genomen. Dat het geruime tijd duurt voordat ze die stukken bestudeerd hebben, verwerkt hebben. En dat ze besluiten tot een volgende stap. Dat zou hier aan de hand kunnen zijn, maar nogmaals, ik kan niet in de hoofden van het Openbaar Ministerie kijken. Komt dit als een verrassing, deze inval nu, die nieuwe inval vandaag? Nou ja, er is al eerder door ons en maar ook door andere media geschreven dat de verdenking van het Openbaar Ministerie zich ook op Piet van Pol richt. Dat men projecten aan het onderzoeken is, zoals het kazerneboorterrein. Dus helemaal als een verrassing komt dit niet. Nee, het komt niet uit de lucht vallen. Jos van Rij is een wethouder, was een wethouder in Roermond. Piet van Pol is een projectontwikkelaar. Daar gelden natuurlijk andere regels voor. Hè? Daar gelden andere regels voor. Een ondernemer heeft natuurlijk meer vrijheid dan een overheidsbestuurder. Waar Piet van Pol nu van verdacht wordt, is dat hij Jos van Rij heeft omgekocht. Zo heeft een woordvoerder van het Openbaar Ministerie vanochtend gezegd dat hij steekpenningen heeft betaald aan Jos van Rij om dingen gedaan te krijgen. Dat is natuurlijk bij wet verboden.